kebaktian kami jemaat. Pertolongan kita adalah Allah yang menciptakan langit dan bumi. Dialah Allah yang terus-menerus mengasihi dan menyelamatkan manusia dan alam ciptaannya melalui Yesus Putra Tunggalnya. Dialah Allah yang terus bekerja dalam dunia ini melalui kuasa Roh Kudus untuk menghibur dan menguatkan umatnya. Onze hulp is in de naam des Heeren. Die hebben een aardige maat heeft. Hij is de Heer die de mens en zijn schepping voortdurend lief heeft en redt door Jezus, zijn enige geboren Zoon. Hij is de Heer die steeds door de kracht van de Heilige Geest in deze wereld werkt om zijn volk te troosten en te verspreken. Damai sejahtera Allah menyertai jemaat sekalian. De vrede des Heeren zij met u allen. Amin. Tuhan Allah telah memberikan kepadaku lidah seorang murid, supaya dengan perkataan aku dapat memberi semangat baru kepada orang-orang yang letih lesu. Setiap pagi ia mempertajam pendengaranku untuk mendengar seperti seorang murid. God de Heer gaf mij een vaardige tong, waarmee ik de middeloze kan opbeuren. Elke ochtend werkt hij mijn oor. Zodat het toegerust is om aandachtig te horen. Bapak Ibu Jemaat dipersilakan duduk kembali. Dipersilakan untuk sedangkan. Mari jemaat kita kembali singen, kita menyanyi Al-Mazmur 138 vers 1. Segenap hatiku nyanyilah, ya Allah megah panggimu, dan seterusnya. Segenap hatiku nyanyilah.
sudah mulai mempersembahkan lagu pujian mereka bagi kami di dalam jam ibadah ini. Jemaat Tuhan yang kekasih, kesempatan atau saat ini kita orang mau membaca dan mendengarkan berita firman Tuhan. Welcome to describe as in pembacaan firman Tuhan pada saat ini terambil dari dalam kitab kudus, kitab Perjanjian Lama, Alkitab Testament, kitab Nabi Yesaya pasal 50, ayatnya yang ke-4 sampai ayatnya yang ke-11. Gemeente de liefde van Jezus Christus, de schriftlessing van deze dienst is genomen uit Oud Testament, Yesaya hoofdstuk 50 vers 4 tot en met 11. Beta persilakan Ibu pada majelis untuk maju ke depan. Sebelum kita membaca dan kita mendengarkan berita firman Tuhan ini, baiklah mari kita berdoa jemaat untuk minta pimpinan Roh Allah yang kudus. Gebed om de verlichting met de Heilige Geest. Marilah kita bersatu di dalam doa, laten wij bidden. Ya Tuhan, kami akan mendengar firman-Mu yang adalah pelita bagi kaki kami dan terang pada jalan kami. Biarlah Roh Kudus mendiami kami, supaya kami memperoleh pikiran yang bijaksana dan hati yang teguh dalam mengamalkan serta mempraktekkan firman-Mu pada tiap-tiap hari. Berfirmanlah sekarang ya Tuhan, sebab kami mau mendengar. Almachtige God, die ons uw woord hebt gegeven, tot een lamp voor onze voet en een licht op onze pad. Geef ons door uw geest een luisterend oor en een begeerig hart, opdat wij onze vreugde mogen vinden in woord en mogen opwassen in de genade en kennis van onze Heer en zaligmaker Yesus Christus. Amin. Pembacaan firman Tuhan di pagi ini terambil dari Alkitab Perjanjian Lama, kitab Yesaya pasal 50 ayat yang ke-4 sampai dengan ke-11 yang berkata demikian. Ketaatan hamba Tuhan. Tuhan Allah telah memberikan kepadaku lidah seorang murid, supaya dengan perkataan aku dapat memberi semangat baru kepada orang yang letih lesu. Setiap pagi ia mempertajam pendengaranku untuk mendengar seperti seorang murid. Tuhan Allah telah membuka telingaku dan aku tidak memberontak, tidak berpaling ke belakang. Aku memberi punggungku kepada orang-orang yang memukul aku dan pipiku kepada orang-orang yang mencabut janggutku. Aku tidak menyembunyikan mukaku ketika aku dinodai dan diludahi. Tetapi Tuhan Allah menolong aku. Sebab itu aku tidak mendapat noda. Sebab itu aku meneguhkan hatiku seperti keteguhan gunung batu. Karena aku tahu bahwa aku tidak akan mendapat malu. Dia yang menyatakan aku benar telah dekat. Siapakah yang berani berbantah dengan aku? Marilah kita tampil bersama-sama. Siapakah lawanku berperkara? Biarlah ia mendekat kepadaku. Sesungguhnya Tuhan Allah menolong aku. Siapakah yang berani menyatakan aku bersalah? Sesungguhnya mereka
semua akan memburuk seperti pakaian yang sudah usang, mengat akan memakan mereka. Siapa di antaramu yang takut akan Tuhan dan mendengarkan suara hamba-Nya? Jika ia hidup dalam kegelapan dan tidak ada cahaya bersinar baginya, baiklah ia percaya kepada nama Tuhan dan bersandar kepada Allahnya. Sesungguhnya kamu semua yang menyalakan api dan yang memasang panah-panah api, masuklah ke dalam nyala apimu, dan di tengah-tengah panah-panah api yang telah kamu pasang. Oleh tangan pula, hal itu akan terjadi atasmu. Kamu akan berbaring di tempat siksa. De schriftlezing voor vandaag is genomen uit Jesaja 50, vers 4 tot en met 11. Niemand luistert naar Gods dienaar. God zal zijn dienaar helpen. Gods dienaar zegt: God, de Heer, heeft mij een tong gegeven, waarmee ik goed kan spreken. Ik kan mensen die moe zijn, weer moed geven. En God heeft mij oren gegeven, waarmee ik altijd goed naar de mensen kan luisteren. Ik heb me niet tegen Gods opdrachten verzet. Ik ben er niet voor weggelopen. Toen mijn vijanden mijn pijn wilden doen, liet ik toe dat ze mij op mijn druk sloegen. Toen ze mijn baard wilden uitrekken, heb ik mijn gezicht naar ze toegekeerd. Toen ze mij uitlachten en naar me spuugden, bleef ik ze aankijken. God, de Heer, zal mij helpen. Dat weet ik. Daarom heb ik geen pijn en daarom schaam ik mij niet. Mijn vijanden kunnen op mijn gezicht geen pijn of schaamte zien. God zal zorgen dat ik eerlijk behandeld word. Wie durft er een rechtszaak tegen mij te beginnen? Is er iemand die mijn tegenstander durft te zijn? Kom maar, dan gaan we samen naar de rechter. Maar niemand kan mij straffen, want God, de Heer, zal mij helpen. Mijn vijanden zullen verdwijnen als een oude jas die langzaam vergaat. Israël vertrouwt niet op God. De Heer zegt: volk van Israël, hebben jullie echt eerbied voor mij? Luisteren jullie wel naar de stem van mijn dienaar? Jullie moeten altijd op mij vertrouwen. Ook als jullie in het donker lopen. Ook als je geen licht mist. Maar jullie vertrouwen niet op mij. Nee, jullie maken plannen om anderen te vernietigen. Wacht maar. Door die plannen zullen jullie zelf vernietigd worden. En jullie zullen vreselijk pijn lijden. Daar zal ik voor zorgen. Berbahagialah segala orang yang mendengar firman Allah serta memeliharakannya di dalam hatinya. Terpujilah Yesus Kristus. Welzalig hij die Gods woord hoort en aanvaardt en in zijn hart sluit. Geprezen zij de Heer Jezus. Halleluja. Saudara-saudara, Bapak Ibu Jemaat yang Tuhan Yesus Kristus kasihi, kami di Tuhan Yesus Kristus. Hidup ini adalah merupakan sebuah perjuangan. Mengapa kita bilang hidup ini adalah sebuah perjuangan? Sebab kata orang berjuang untuk bisa bertahan untuk hidup. Kata orang juga berjuang untuk kata orang bisa keluar dari kata orang berbagai permasalahan atau problema hidup ini. Kata orang berjuang untuk mempertahankan idealisme kita dan seterusnya.
prinsipnya setiap orang akan berjuang untuk menjadi pemenang dalam hidup ini. Akan tetapi kata orang harus tahu juga bahwa kemenangan hari ini akan tidak bisa menjaminkan kemenangan pada hari besok. Demikian pula kegagalan pada hari ini bukan berarti bahwa hari besok satu orang akan tetap gagal terus. Beriman adalah merupakan suatu proses yang dinamis. Ada saatnya katong keluar sebagai pemenang, tetapi ada saatnya juga katong mengalami kegagalan dalam hidup ini. Oleh karena itu, dalam iman yang benar dan yang sejati, tidak ada kata berhenti, stop. Tetapi iman yang sejati itu akan selalu berjalan terus, akan selalu berproses. Hari ini terus sampai ke orang penghidup yang terakhir. Gemeente der liefde van Jezus Christus, dit leven is een strijd. Waarom zeg ik dat dit leven een strijd is? Omdat wij om te kunnen blijven leven, moeten strijden. Wij strijden om uit allerlei problemen te komen. Wij strijden om onze idealen vast te houden en ga zomaar door. In principe zal ieder moeten strijden om in dit leven een overwinnaar te zijn. Maar we moeten ook beseffen dat de overwinning van vandaag geen garantie is voor de overwinning van morgen. Zo zal de mislukking van vandaag ook niet betekenen dat het altijd mis zal gaan. Geloven is een dynamisch proces. Geloven is een dynamisch proces. Er zijn momenten dat je uitkomt als overwinnaar, maar er zijn ook momenten dat je mislukkingen ervaart. Daarom is er in het ware geloof geen sprake van stoppen. Maar ware geloof is altijd een proces gedurende de hele levensreis. Velen denken vaak dat als men reeds in de Heere gelooft, dat ze het doel bereikt hebben. En denken dat hun leven volmaakt en heilig is. Waardoor ze anderen als zondaren beschouwen. Wij moeten allemaal voorzichtig zijn. Voorzichtig zijn met dit soort opinie. Want wie denkt het doel bereikt te hebben, is in feite verdwaald. Wie denkt volmaakt te zijn, heeft in feite gefaald. En wie denkt meest heilig te zijn, is de meest kwaadaardige. Een stabiel geloofsleven van één persoon is niet alleen beperkt tot het mondelinge erkenning, maar het moet gepaard gaan met een waarachtig besef dat voortvloeit uit een oprecht hart. En voorbereid zijn continu met het leven te leren worstelen. Leren luisteren over goede dingen. Leren spreken en leren
gehoorzamen bij het trotseren van velerlei uitdagingen en problemen. Lieve gemeente, de boodschap van de profeet Jesaja, die wij nu lezen en horen, geeft een uitzetting over de gehoorzaamheid van iemand die Gods dienaar wordt genoemd. Deze dienaar van de Heer wordt steeds als een leerling die de capaciteit heeft ontvangen om door zijn woorden anderen te troosten, te bevestigen en te bemoedigen. Hij is in staat om te spreken, omdat hij gelooft dat de Heer God hem de toon van een leerling heeft gegeven. Met andere woorden, men kan zeggen, dienaar van God doet een geloofsbelijdenis. Dat hij spreken kan, omdat de Heer God hem daartoe in staat heeft gesteld. En wat hij uitspreekt, komt van de Heer God. Het vermogen om te kunnen spreken is niet iets dat plotseling en zomaar gebeurt. Maar zijn oren zijn door de Heer geopend om te kunnen horen. Het gehoorproces gaat niet bij de eerste keer meteen werken. Maar het heeft meer tijd nodig. De bereidwilligheid om te luisteren is zeer belangrijk. Want als hij het niet luistert, dan zal hij ook niet weten wat hij zeggen moet. Of hij zal iets zeggen volgens zijn eigen verlangens en wil, dat eventueel schade in ander mensleven kan veroorzaken. En waardoor hij als godsdienaar niet naar behoren kan functioneren. Het is belangrijk voor ons te weten wat in de context van toen de inhoud is om een leerling te zijn. Een leerling ontvangt niet alleen mondeling onderwijs van zijn meester, maar de leerling moet ook leren omgaan, meelopen met zijn meester, om getuige te zijn van de werken van zijn meester. En te doen wat hem door zijn meester opgedragen wordt. Dit soort levenswijze heeft één totaal persoonlijke opvoeding nodig. Dus de bereidwilligheid van de leerling om godsdienaar te worden en anderen te dienen, wordt door de profeet Jesaja omgeschreven in de woorden: Mijn rug heb ik gegeven aan wie sloegen, en mijn wangen aan wie mij de baard uittrokken. Mijn gelaat heb ik niet verborgen voor smakelijk speksel. Vers 6. Wat hier geschreven staat, geeft een uitleg over een gehoorzaam en getrouw levenshouding ten opzichte van de geloofsbelijdenis, die één persoon uitspreekt om godsdienaar te worden. En dit geloofsbelijdenis om godsdienaar te worden heeft opvoeding nodig. Soms zit je niet goed in je vel. Ben je bezwaard of twijfelachtig. Maar dit is de weg. Dit is de weg
om tot zegen te zijn voor anderen. Lieve gemeente van Jezus Christus, vandaag zullen wij de geloofsbelijdenis van 3 dames horen. Namelijk Leona Kailuhu, Heli Kailuhu en Janice Kailuhu. Zij hebben samen catechisatielessen gevolgd en het groeiproces voltooid om één volwassen christen te worden. Zo zijn er in de realiteit van hun leven ook veelheid van belevenissen die zij persoonlijk ervaren. Twijfel en onzekerheid maken deel uit van het vormingproces van hun geloof. En te midden van dit alles heeft de Heer God geholpen en hun oren geopend om naar het advies van mama en papa te luisteren. Luisteren naar het onderwijs in het catechisatieproces. En zij worden geleid door de Heilige Geest, waardoor ze één duidelijke keuze kunnen maken en één besluit kunnen nemen om hun geloofsbelijdenis te doen en in deze eredienst. Zij zullen bevestigd worden als leden van het lichaam van Jezus Christus. Leona, Heli en Janice. Op het moment dat jullie vandaag jullie geloofsbelijdenis uitspreken, doen jullie het niet alleen maar om mee te gaan met de traditionele erfenis. Maar jullie kunnen als christelijke jongeren zelfstandig zijn als het gaat om het geloof in God. Maar dat is de houding. Dat is de houding van een leerling die aan het geloof van God dienaar vasthoudt. De boodschap van de profeet Jesaja moet tot voorbeeld zijn voor jullie. Jullie mogen het weten dat jullie zelfverzekerdheid om Jezus te volgen soms op de proef wordt gesteld door de houdingen ontwikkeling van de seculiere samenleving. Dit alles kan jullie geloof doen wankelen. Leer daarom om in elke situatie gehoorzaam en trouw zijn aan jullie belijdenis. Onthoud dat God jullie oren heeft gegeven, opdat jullie zijn stem kunnen horen. Luister naar Gods stem. De tong van een leerling zijn jullie gegeven. Spreek uit goede woorden als een getuigenis van jullie aan een ander. Jullie hebben handen gekregen. Doe dingen die nuttig zijn voor jullie toekomst. Ogen zijn jullie gegeven. Kijk naar jullie toekomst. Nog mooier, God heeft jullie één verstand gegeven. Denk over verantwoordingen voor jullie leven. Word nooit een zogenaamde christen die alleen maar meedoet. In alle moeilijke en goede tijden tegemoet treden met geloof
and hope unquote. Their quote is the Julie, and here Julie levenswandel. Tuhan Yesus memberkati kacau semua. Amin. Kita minta penyanyi kor dari Jemaat Dodrek Mawasar untuk mempersembahkan lagu pujian mereka. Silakan. Lagu ini yang kita orang menyanyi, kita orang pengadil tiga nih, Leona, Kairi dan Yanis, kita orang menyanyi dengan bahasa Inggris. Het volgende lied dat we gaan zingen is in het Engels, What am I living for? Oftewel, waar leef ik voor? Wil ik Jezus volgen? Of, dat is een moeilijke kruispunt altijd. En daarom, we weten immers dat bij Jezus altijd de troost en de liefde vindt, dat je daar de liefde vindt en daar staat hij. Sorry hoor, even op die. What am I living for, if not for you? What am I living for, if not for you? What am I living for, if not for you? Jesus, nobody.
harum. Nah, sudah boleh mempersembahkan lagu pujian mereka. Jemaat jemaat diminta jemaat berdiri untuk kita sebentar masuk dalam pengakuan iman rasuli. Jemaat diminta di hadapan Allah untuk sama-sama kita bangkit berdiri. Laten wij opstaan en een christelijke geloof beleiden. Daarna zingen wij Al-Namian Rohani nomor 3 pada ayatnya yang pertama. Jemaat Tuhan, marilah kami bersatu di dalam iman, sama-sama dengan sekalian milik Tuhan mengikatkan pengakuan iman Kristen, dan secara bersama-sama kita berkata sedemikian. Laat ons in en draag met de algemene kerk belijdenis doen van ons christelijk geloof. De Heer sterkt ons in het rechte geloof, dat welke wij met hart en mond belijden. Beta percaya akan Allah Bapa yang Maha Kuasa, yang sudah menjadikan langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, yang Tuhan kami, yang daripada Tuhan kuasa Roh Kudus sudah dipertemukan dan dikeranakan oleh Bapa Maria, yang sudah menyelesaikan sengsara di bawah Yesus Pilatus, yang sudah disalibkan, mati dan dikuburkan, yang sudah turun di dalam kerajaan maut, yang pada hari yang ketiga sudah bangkit di antara orang mati, yang sudah naik ke surga, duduk pada tangan kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa itu, dari mana Dia datang kelak menghakimkan segala orang yang hidup dan yang mati. Beta percaya akan Roh Kudus. Beta percaya ada satu Tuhan yang mudah dan maaf, persekutuan segala orang yang mudas, pengampunan segala dosa, kebangkitan segala daging, dan kehidupan yang kekal. Amin. Hormat bagi Allah Bapa, hormat bagi anaknya, dan seterusnya. Hormat bagi Allah Bapa. Hormat bagi kepada jemaat diberikan kesempatan akan memberi kurbannya bagi pekerjaan Tuhan. Aan de gemeente wordt de gelegenheid geschonken om hun dagen voor het werk des Heeren te geven. Sebagai lagu penghantar persembahan itu sebentar jemaat Tuhan kita nyanyi Wasini Al-Kini Jemaat nomor 439 pada ayatnya yang pertama, kedua, dan yang ketiga. Sebelum kita memberi akan segala pemberian kami, marilah kami berdoa untuk kurban kami. Kami telah terbidang oleh Islamali berdatang. Allah yang Maha Kuasa dan yang Kekal, kami mohon dengan kerendahan hati daripadamu, berkatilah kiranya kurban kami ini, karena siapakah kami ini, sehingga sudah boleh memperoleh kuat kuasa akan memberi dengan sukacita. Karena segala sesuatu itu milikmu, dan kami serahkan itu ke dalam tangan-tanganmu.
almachtigen en eeuwig God, wij smeken u ontmoedig, zeggen gij onze gaven. Want wie zijn wij, dat wij in staat zouden zijn om zulke vrijwillige gaven te schenken. Want het komt alles van u en wij geven het u uit uw hand. Amin. Biarlah tiap-tiap orang memberi menurut kerelaan hatinya, jangan dengan paksa atau dengan duka, karena Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. En ieder doet nadat hij zijn hart heeft voorgenomen, niet met tegenzin of bedwongen, want God heeft de blijmoediggever lief. Nyanyian rohani nomor kini jemaat nomor 439 vers 1, 2, en 3. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, dan seterusnya. Bila topan keras melanda hidupmu, bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hidup. Kau
Terima kasih. Jemaat Tuhan, mari kita dengar pasal pengakuan iman anggota Sidi Baru. Libramente van Christus, laten wij luisteren naar openbaar geloofsbelijdenis van de nieuwe lidmaten. Gemeente des Heren, deze zusters willen nu in uw midden persoonlijk en openlijk belijdenis van het geloof afleggen. Opdat zij mogen delen in de volle gemeenschap der kerk en daardoor tot het heilig avondmaal worden toegelaten en mede verantwoordelijkheid dragen voor de opbouw der gemeente in Jezus Christus. Wij geloven en belijden dat God in Jezus Christus zijn kinderen vergadert uit alle rassen en volken en hen verenigt tot één lichaam, waarvan Christus het hoofd is en wij de leden zijn. In de heilige doop wordt ons getoond en verzegeld dat wij in Gods genadeverbond opgenomen zijn. Daarom behoren wij als leden van Christus gemeente gedoopt te zijn. Daardoor nemen wij direct deel aan zijn sterven en zijn overwinning. In het heilige avondmaal geeft Christus ons brood en wijn als tekenen en zegelen van zijn liefdadig lichaam in zijn vergoten bloed. Hij verbindt ons telkens opnieuw tot de waarachtige gemeenschap met zichzelf en met elkaar. Aldus verenigd met Christus zijn wij geroepen met woord en daad hem te belijden als Heer en Heiland en God koninkrijk te verkondigen en te verwachten. De kerkraad heeft nagevraagd te hebben naar jullie geloof en kennis der waarheid met vertrouwen en blijdschap in jullie voornemen toegestemd. Daarom verzoek ik jullie die nu belijdenis des geloven willen afleggen, op te staan en in dankbare gehoorzaamheid aan de heilige schrift en in de gemeenschap met alle gelovigen te antwoorden op de volgende vragen. Ten eerste, belijden jullie te geloven in God de Vader, de almachtige schepper des hemels en de aarde. En in Jezus Christus zijn enige geboren Zoon, onze Heer, en in de Heilige Geest. Ten tweede, aanvaarden jullie de roeping om als lidmaten van de gemeente die God zich in Christus ten eeuwig leven verkoren heeft, door zijn genade tegen de zonde en de duivel te strijden, jullie heiland te volgen in leven en in sterven, hem te belijden voor de mensen en met beleidschap te werken in zijn koninkrijk. Ten derde, willen jullie in de gemeenschap der noodgemeente Protestant Maluku di Belanda, maart 53, en onder haar opzicht getrouw zijn, onder de belieding van het woord en van sacramenten, volharden in het gebed en in het lezen van de Heilige Schrift en door jullie geschonken geven mee te werken aan de opbouw der gemeente van Christus. Wat is daarop je antwoord, Leona Kailuhu? Wat is daarop je antwoord, Heli Kailuhu? Wat is daarop je antwoord, Jenes Kailuhu?
Leona, Heli en Janice, uit kracht van jullie doop en ingevolge de belijdenis door jullie uitgesproken, verklaar ik jullie als dienaar van God in de gemeenschap der kerk van Jezus Christus tot belijdende leden der noodgemeente Protestant Maluku, die Belanda, maart 53. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Als dienaar van God nodig ik jullie uit om deel te nemen aan het heilig avondmaal. Jullie mogen nu nemen om deze zegen van God te ontvangen. Lieve gemeente, wij gaan zingen uit Talil 76, vers 1 en 3. Vers 1 en vers 3, die Leona, Heli en Janice alleen gaan zingen. Roh jiwa dan tubuhku, kubawa Tuhanku dan seterusnya. Roh jiwa dan tubuhku. Gemeente, ik verzoek jullie om op te staan. Kita minta jemaat semua untuk berdiri. Sama-sama jemaat, mari kita orang singin al Mazmur
134 pada ayatnya yang ketiga. Kiranya dari Sionhu sampaikan berkat atasmu dan seterusnya. Kiranya dari Sionhu. De God van alle genade, die jullie in Christus geroepen heeft tot zijn eeuwige heerlijkheid. Hij zal jullie toerusten, bevestigen, versterken en toederen. Hem zij de kracht in alle eeuwigheid. Amen. Kita memberikan kesempatan kepada Bapak Majelis atas nama Badan Majelis Jemaat GPMB Mas 53 di Krempen, sesuai dengan firman Tuhan yang tadi sudah disampaikan oleh Bapak Pendeta, dalam susah dan senang kita orang harus cari Tuhan, maka disitulah masa depan kalian bertiga masih panjang. Jadi berdasarkan atas firman Tuhan, atas apa yang I3 sudah terima dari Bapak Pendeta dan Badan Majelis selama kurang lebih 3 tahun dalam mengikuti katekisasi, kiranya itu menjadi bekal dalam kehidupan mereka bertiga dapat melanjutkan dalam tugas dan panggilan sebagai apa yang tadi sudah mengaku di hadapan Tuhan lewat iman. Terima kasih. Yona. Ik verzoek jullie Jumaat om te gaan zitten. Badan Majelis kembali ke Jemaat, mari kita dengar nasihat kepada anggota Sidi baru. Gemeenteraad en wij luisteren naar raadgeving tot de nieuwe lidmaten. Leona, lieve Leona, Heli en Janice, nu jullie geleidenis in alle voorrechten van het lidmaatschap van de kerk van Christus mogen delen. Luisteren naar het woord uit Efesiërs 2 vers 19 tot en met 22.
Zo bent u dus geen vreemdelingen of gasten meer, maar broeders, net als de heiligen en huisgenoten van God. Gebouwd op het fundament van de apostelen en profeten, met Christus Jezus zelf als de hoeksteen. Vanuit hem groeit het heilige bouwsteen voor steen uit tot een tempel die gewijd is aan hem. De Heer, in wie tot een plaats waar God woont door zijn geest. Kita masuk dalam nasihat kepada jemaat, raadgeving tot de gemeente. Lieve gemeente, nu u de gelijkenis van deze drie zusters heeft gehoord en de toelating tot het heilige avondmaal hebben vernomen, bevelen mij hen aan in uw liefde en zorg als leden die met ons eens zijn in de Heer en de gedenk de woorden van onze Heer Jezus Christus. Ik geef jullie een nieuw gebod. Heb elkaar lief, zoals ik jullie heb lief gehad. Zo moeten jullie elkaar lief hebben. Aan jullie liefde voor elkaar zal iedereen zien dat jullie mijn leerlingen zijn. Johannes 13 vers 34 tot en met 35. Bagi ketiga anak kekasih, kembali ke tempat duduk. Kita minta ketolong punya anak kekasih taruh di dulu yang sebentar mau dihentar oleh dia punya papa atau orang punya pendeta di dulu dari jemaat Gereja Injil Maluku akan dipersembahkan lagu pujian. Silakan.
kasih for Ketua Puana Karo, juga kepada Bapak Pendeta Domine Alex Nikiru yang sudah boleh dihantar terima kasih. Jemaat Tuhan, mari kita masuk di dalam pertanyaan teraliran terlatih untuk kali kapamal. Bagi saudara-saudara yang rindu untuk memuliakan Tuhan dalam perjamuan kudus, pada hari Minggu tanggal 13 April yang akan datang, kami persilakan berdiri untuk menjawab pertanyaan sebagai berikut. En ieder die voornemen heeft om aanstaande zondag 13 april 2025 het Heilige Avondmaal te vieren, verzoek ik op te staan en te antwoorden op de volgende vragen. Ten eerste gelooft u met heel uw hart dat de leer dat waar en volledig is, die ons leidt naar het heil, naar het woord van God, enkel en alleen te vieren is in de Bijbel. Ten tweede gelooft u met heel uw hart dat door de zonde wij onder Gods oordeel vallen en dat wij daarom onze fouten belijden. Ten derde belijdt u dat omdat God ons eindeloos lief heeft, Hij ons zijn enige Zoon Jezus Christus heeft gegeven, die vrijwillig zijn lichaam heeft gebroken en zijn bloed heeft vergoten voor de vergeving van onze zonden. Een offer dat beantwoord moet worden met geloof in Hem. Ten vierde wil u met een zuiver en oprecht hart, overeenkomstig onze roeping door de heilige doop en ons belijden van het geloof, uw leven overgeven aan een leven dat geleid wordt door de Heilige Geest, opdat in liefde, geloof en hoop mensen naar het geloof in echte verbondenheid mogen leven. Wat daarop uw antwoord? Tuhan memberkati saudara-saudara dengan segala jawaban saudara sampai maksud yang tertentu pada minggu yang akan datang. Kita menyanyi jemaat sama singen Alp 2 Sahabat Lama nomor 4 pada ayatnya yang pertama. Ku dengar Tuhanku, kau panggil marilah, dan seterusnya. Ku dengar Tuhanku. Mari jemaat Tuhan kita betul hati supaya kita orang masuk dalam doa tepat. Bersyukur, voorbeden, dankgebed.
Dan doa ini sebentar akan kita mengakhirinya dengan kita mengucapkan doa Bapa kami secara bersama-sama. Absoluut met gesamek het onze Vader bidden. Marilah kita berdoa lagi mengenai bidden. Onze Vader in de hemel, wij komen tot u, Vader, in deze vreugdevolle sfeer. Omdat 3 jonge dames, Leona, Heli en Janice, vol geloof belijden in deze openbare geloofbelijdenis. O Abba, onze Vader, wij vertrouwen Leona, Heli en Janice, aan u, liefdevolle handen. Leid hun leven, Vader. Wat zij ook tegenkomt in de vrije omgang, dat hun kunnen beïnvloeden in geloofsleven, mogen zij sterk blijven. Omdat zij het fundament van hun leven op een stevige rots hadden gelegd. Zegen zij in hun studie en werk. Schenk hun een goede toekomst, lieve Vader. Maak van hun een kleine kastjes, dat zij sociaal kring met iedereen kan verlichten. Wij bidden voor jongeren die momenteel aarzelen om beslissingen te nemen over hun geloofsleven. Zij zijn die aan het zoeken naar hun persoonlijke identiteit. Help hen, Vader. Spreek in hun harten, zodat ze begrijpen dat u er altijd bent. U houdt van hen. O God, open goede wegen, zodat de jongeren in al hun zoektochten niet verdwalen, maar blijven wandelen op de weg van de waarheid en het leven. Bapa di surga, kiranya Tuhan juga mau bersama-sama dengan jemaat Tuhan di dalam jemaat kami, di jemaat Kristen Andesa ini. Tuhan memberkati kehidupan jemaat-Mu di dalam jemaat Kristen Andesa dengan segala keadaan hidup mereka, dengan segala aktivitas kehidupan mereka, supaya mereka selalu dapat mengucap syukur, bilang terima kasih, karena Tuhan selalu ada dan Tuhan selalu menjaga perjalanan hidup mereka dari hari lepas hari. Bapa di surga, sebentar lagi jam ibadah ini akan selesai dan kami akan meneruskan segala aktivitas bagi ketiga anak kekasih kami ini. Kiranya Tuhan mau membuka, Tuhan mau campur tangan dan Tuhan mau tolong membuka jalan kepada kami pada hari ini, memberikan suatu sukacita dan damai sejahtera, supaya segala aktivitas yang akan terjadi pada hari ini boleh diberkati di dalam tangan Tuhan. Lieve Vader, we weten dat dit gebed niet volmaakt is. Daarom willen we dit gebed afsluiten met het gebed dat onze Vader, die de Heer Jezus aan zijn discipelen geleerd heeft en die we met zijn allen samen gaan bidden. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk wij vergeven onze schuldenaars. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid en de eeuwigheid. Amin. Kita mau mengunciakan jam ibadah kita ini jemaat. Kita akan menyanyi lagu Arti Injil untuk menerima berkat Tuhan.
Untuk itu kita mengundang Bapak Ibu Jemaat semua katong orang bangkit berdiri. Kita syukur semua Protestan. Katorang menyanyi lagu Injil untuk memuji katorang pengibadah. Sesudahnya katorang terima berkat Tuhan. Karena katorang menyanyi lagu ada lagi ungkapan syukur. Tuhan punya maksud untuk katong pun datuk-datuk dan seterusnya. Tuhan punya maksud. Tuhan punya maksud. De genade van de Heer mogen ontvangen, zodat wij zijn wonderbaarlijke daden kunnen verkondigen op deze wereld. Daarom ontvang de zegen van God om uw roeping uit te voeren. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Mogen de Heer uw zegenen en uw beschermen. Mogen de Heer het licht van zijn gelaat over u doen schijnen en u genadig zijn. Mogen de Heer uw zijn gelaat toewenden en uw vrede geven. Amen. Amen.
semua sudah boleh berjalan dengan segala baik di dalam pertolongan Tuhan kita Yesus Kristus. Seterusnya, katorang mau melakukan katorang segala aktivitas. Kiranya Tuhan Yesus Kristus mau mendekati saudara-saudara sekalian yang mau pulang, sebentar pulang, berjalan dengan baik-baik. Kiranya Tuhan mau memberkati kita semua. Shalom. Shalom. Kita bisa jamaah semua, menurut ada beberapa hal yang perlu disampaikan. Yang pertama, dari keluarga besar Kailuhu Molek yang datang pada ibadah peneguhan hari ini, yang kalau yang mau pulang bisa pulang, kalau yang mau tinggal bisa ke sesi umum. Di sana ada sedia kopi teh bagi Bapak Ibu, saudara-saudara yang datang dari jauh, khususnya bagi keluarga besar Kailuhu Molek, supaya bisa ambil tempat di sesi umum. Dan barangkali ada saudara-saudara yang mau bikin foto teman-teman, bikin foto sebab kita punya jam untuk kita punya ibadah organisasi yang lain akan datang dari boleh tahu lama yang mau foto, silakan dengan teman-teman maupun saudara dari keluarga besar Kailuhu maupun boleh, supaya cepat-cepat dan ketemu kasih kesempatan orang. Yes, ya, oke. Jadi apa yang di sini ada Bapak Pendeta bilang itu ada untuk serba Belanda, tapi kalau ada teman-teman yang mau foto, silakan. Oke. Kerja keras dulu loh, kerja keras.